Provincie Friesland zei gewoon te beginnen met de onlis van de centrale as. Ook al hadden ze nog net alle groen in handen. Als eerste stiet de Roenwij om Gariep op stapel. Over de week wordt bekend om wat het werk definitief gund wordt. De verkiezingswebsite Friesland kiest is weer online. De site is een keerwerking tussen Omroep Friesland, de Ljouwte Kranten en het Fries Dagblad. Al het Frieske nieuws hoe de Tweede Kamerverkiezings van 12 september wordt op de site plaatst. In een periode zwemt er massaal een nieuwe haaisoort in de Waadzee. Dat verwacht de Waadvereniging. De gevlekte glade haai, een voor mensen ongevaarlijke soort, wordt heel dit noordelijke sjoen. Door ontasting van het leefgebied wie een soort haaiensoorten verdwenen uit de Waadzee. Staatsbosbeheerders begonnen met het baggeren van de vivers van Stania-staten in Oensjerk. Het gaat om onderhoud dat 1 keer in de 20 jaar dienen wordt. De vivers maakt deel uit van het ontwerp van de verneemde tuinarchitect Roodbaard. Joen droeg met zinnen en vannacht 13 graden, morgen ek zinnen en 21 graden. In het weekend krijgen we Rijn.